Van harte welkom bij het Voorprogramma, een talkshow van L1 en Pop in Limburg. Tweede seizoen alweer. De komende 4 weken wordt je bijgepraat over alles dat speelt in de Limburgse popmuziek. Met straks een Maastrichts jubileum. Maar eerst gaan we praten over een nieuw project, Zuiderstorm. Daarvoor zitten hier Kees van den Berg en Sherik Derksen. Welkom. Zuiderstorm, misschien hebben mensen er überhaupt nog niet van gehoord. Kees, wat houdt het precies in? Het is een nieuw rondreizend festival met Limburgse popacts in de 6 grote steden in Limburg. Eigenlijk komt het als vervanging voor Nu of Nooit. Wat natuurlijk de popwedstrijd in Limburg was. Maar nu gaan we met 18 talentvolle Limburgse acts op rondreis door de provincie. Ja. En dat wordt heel erg leuk, denk ik. Nu of Nooit bestond natuurlijk al heel lang. Dus ik kan me voorstellen dat het op een gegeven moment gaat spelen. Van moet er niet eens wat anders? Moet er eens wat nieuws? En wat maakt dat dit de vervolgstap is? Wat moest er anders? Hebben jullie bijvoorbeeld reacties gekregen? Of vonden jullie zelf dat er wel dingen anders konden? Nou ja, Nu of Nooit ging natuurlijk eigenlijk altijd om die ene plek op Pinkpop. Dat was wat elke act wilde. En wat je vaak zag is als zo'n act op Pinkpop stond, dat het daarna eigenlijk dat ze niet doorgroeide. En dit is, Zuiderstorm wordt echt meer een traject waarbij lokale acts de kans krijgen om 6 keer te spelen en vervolgens zichzelf te ontwikkelen. En daarbij blijft die plek voor een Limburgse act op Pinkpop blijft bestaan. Dat wordt op een andere manier ingevuld. Dus het is niet zo dat die plek vervalt. Maar het is wel van belang dat een act gewoon, de jonge acts weer kunnen gaan spelen. Want dat zie je nu natuurlijk ook. We hebben een tijdje gehad waarin dat weinig kon. En die speelkansen die nemen gewoon af. En ook in de horeca bijvoorbeeld zijn er minder kansen. En we hopen met dit project, met Zuiderstorm, dat we een aantal van die in onze ogen talentvolle acts gewoon een start te geven richting een carrière die buiten hun eigen regio valt. En misschien wel groter is dan Limburg, richting de rest van Nederland of internationaal. Ja, waar gaan ze dan allemaal spelen? In de grotere Limburgse steden waar de poppodia staan. En de poppodia. De poppodia en daaromheen. Dus we gaan echt een festival creëren met een aantal locaties. Mensen kennen misschien de Popronde, het landelijke rondreizende festival. Dat is nu nog bezig. Dat is al in Heerlen, Sittard geweest. Volgens mij in Venray is misschien is ook net geweest. Venlo nog, denk ik. Ja. Roermond, weet ik niet of dat ook mee... En dat is eigenlijk inderdaad alleen dan landelijk worden bands uitgekozen die dan in een stad, in de cafés, allemaal op 1 avond gaan spelen. Precies, en dat is eigenlijk een beetje de opmaat richting een landelijke carrière. Tenminste, de acts die daar veel spelen, die komen op Noorderslag terecht en zo. En eigenlijk wat je ziet is dat Zuiderstorm zou eigenlijk een soort van stapje daarvoor kunnen worden. En waarbij een artiest, lokale of Limburgse artiest, echt een toertje heeft van 6 mooie optredens. En het gevoel krijgt van we zijn op tour. En dan buiten hun eigen regio, zoals Parkstad bijvoorbeeld. Ja. Of dan kom je eens een keer in Venlo terecht. En dat is normaal gesproken best wel moeilijk om jezelf... In een andere stad, om daar publiek te krijgen. Ja, precies. En ze spelen voor een nieuw publiek. Dat is natuurlijk spannend. En dan kun je jezelf ook ontwikkelen. Als je live een publiek moet gaan overtuigen. En we hopen natuurlijk met dit project dat artiesten ook dat nieuwe publiek dan gaan creëren. En dat het publiek hen omarmt. 6 keer spelen, dan doe je sowieso natuurlijk speelervaring op als artiest. Maar komt er ook nog coaching of andere begeleiding bij kijken? Want er komt natuurlijk best wel wat op je af. Ja, dat zit er allemaal bij. Dus het wordt van tevoren naartoe gewerkt. En dat is zeker een onderdeel van het hele traject. Ja. We hebben het over die acts. Welke acts zijn dat? Hoe worden die geselecteerd? Nou, dat gaan de programmeurs van de poppodia doen. Daar zijn onder andere Sherik en ik dan bij betrokken. Dus het ligt ook echt het is ook echt door SPL of Pop in Limburg moet ik zeggen. SPL is al een hele tijd geleden. Pop in Limburg bij de podia neergelegd. Zo van gaan jullie kijken hoe wil je dat die selectie vormgegeven wordt? Hoe wil je dat die marketing gedaan wordt? Dus een project van de poppodia ook echt geworden. Wij kijken natuurlijk naar de artiesten. En ik vond dat een van mijn collega's dat mooi omschreef. Waar we ons hart voor willen maken. Dus de lokale act waarvan je zegt, nou, daar wil ik mijn nek voor uitsteken om die verder te helpen. Dus dan zit je op een artist-in-resident niveau. Hè. Dat hebben we in Parkstad bij de Nieuwe Noord hebben we 2 artist-in-residents die we een jaar lang begeleiden. En hetzelfde verhaal zou je eigenlijk met Zuiderstorm. Dus een authentieke artiesten kijk ik persoonlijk zelf natuurlijk naar. Dat ze muzikaal gezien iets bijzonders brengen waar ze zelf in geloven. En daarnaast moeten ze natuurlijk veel ambitie hebben, moeten ze ondernemend zijn. Dus op dat niveau zetten we in. En echt bovenregionaal talent, zeg maar.
Dat zijn heel veel dingen die je vraagt. Maar dat zijn er gelukkig genoeg. We gaan het ook even hebben over hoe je dat dan in de markt zet. Want Zuiderstorm is een volledig nieuwe naam. En die moet je dus ook goed neerzetten. Laten we even kijken naar de volgende clip. Zuiderstorm, het Limburgse Showcase Festival, komt eraan. In de maanden maart tot met mei wordt er intensief gewerkt aan een muzikale en zakelijke ontwikkeling in verschillende muziekgenres. En dat allemaal in samenwerking met 6 poppodia en 2 kunstvakopleidingen. Tijdens Zuiderstorm wordt er gekeken naar jouw doelen. Doe je veel speelervaring op? Zet jij de volgende stap in jouw carrière? Duidelijk gericht op de jonge artiesten, op mensen die iets willen gaan bereiken in Limburg. Sharik, je moet het in de markt gaan zetten, zo'n nieuwe naam met acts die misschien niet iedereen kent. Hoe ga je dan te werk? Nou, dat hebben we natuurlijk een voortraject waar we nu mee gestart zijn. Dat is eigenlijk de bandwerving, zeg maar. Daarvoor krijg je natuurlijk tot de Zuiderstormnaam steeds bekender gaat worden. Nou, daar hebben we eigenlijk een aantal maanden voor uitgetrokken dat iedereen zich kan aanmelden. Dus tot en met het eind van het jaar is dat al mogelijk. En daarna begint eigenlijk pas de echte opstart van het festival. Want ja, dat is natuurlijk een heel andere tak. Want je moet wel weten wie je gaat programmeren. Ja, dat is natuurlijk weer een heel puzzelwerk op zich. Ja, maar dat is inderdaad ook wat Kees net aangaf. We gaan met de programmeurs kijken in de poppodia's welke artiesten daar dan bij passen. Daar komen daar 18 acts uit. En ik zeg ook specifiek acts, want het gaat natuurlijk niet alleen om een band, maar ook om veel meer genres dan we in het verleden deden met Nu of Nooit. En op die manier gaan we een heel mooi programma maken voor die verschillende steden. Ja, want om het even heel hard neer te zetten, Nu of Nooit werd ook wel eens gezien als bandwedstrijd. Was niet alleen maar bands, maar veel gitaren of in ieder geval bands op het podium. En dit is dan ook producers of echt andere vormen van muziek? Het gaat wel om dat je een show kunt neerzetten. Dus je moet wel een optreden kunnen verzorgen. Op het moment dat je zegt van ik kan alleen maar thuis achter een computer zitten en ik treed niet op, dan is dit misschien niet de gang van zaken, of ja, niet de insteek voor je. Op het moment dat je zegt van nou ik wil echt optreden, ik kan echt een show neerzetten, dan kun je hier goed aan deelnemen en Zuiderstorm een goede plek voor je. Ja. Dus ieder genre is welkom. Zuiderstorm, dat komt er dus aan. Rondreizend festival met acts van Limburg. Die acts zijn natuurlijk acts die nu al misschien wat gespeeld hebben. Die gaan nog veel meer speelervaring krijgen. En die krijgen coaching, daar hadden we het al heel even over. Maar die coaching is ook niet zomaar door iedereen. Nee, de coaching die gedaan wordt onder andere door het conservatorium in Maastricht, maar ook de Rock Academie in Tilburg. Zij twee gaan eigenlijk ervoor zorgen dat de begeleiding van de acts die geselecteerd worden in het voortraject, maar ook in het traject daarna goed wordt opgepakt. En dat je ook echt niet alleen maar speelkansen hebt, maar ook een stuk leerervaring erbij krijgt. Spannend. Klinkt wel iets tofs voor jullie om echt de tanden in te zetten. Sowieso, ja. Dat gaat de komende tijd allemaal gebeuren. Sharik Derksen en Kees van den Berg, allebei marketing, programmering, bij zowel Volt als de Nieuwe Noord. Sharik, je doet ook nog veel meer. Ik doe je eigenlijk ook nog tekort, hè. En jij hebt natuurlijk ook met de Nieuwe Noord nog over de verbouwing. Ook dat komt later terug in het voorprogramma. Dank jullie wel voor jullie komst en voor de aankondiging van Zuiderstorm. Mocht je artiest zijn, mocht je zitten te kijken en denken, hey, dat is eigenlijk wel iets voor mij. Je kunt je dus aanmelden voor Zuiderstorm. Dank je wel voor jullie komst. Dank je. Vibe killer. I'm a bad vibe killer, illa. I'm real, no filler. Kicks big on my feet like it's filler. Realer than Cap when I kill 'em. Big time T when I spill 'em. I'm a bad vibe killer, illa.
Nieuwe muziek uit Limburg. Je kunt het ook allemaal terugvinden op de Spotify-lijst Release Radar Limburg 2021 van Pop in Limburg. Kun je alles nog eens op je gemak naluisteren. Ik zei het daar straks al, we vieren deze aflevering ook een Maastrichts jubileum. Het jubileum van Jody Moon. Welkom. Dank je. Johan Digna, 15 jaar Jody Moon. En daar ben ik heel benieuwd, want ik weet het niet zeker. Was eerst Jody Moon en kwamen jullie toen samen of waren jullie al samen en zijn jullie toen Jody Moon gestart? Wij waren eerst samen en toen zijn we Jody Moon gestart. Ja. Ik had zangles van Digna. Oh, zo is het allemaal begonnen. Ja, Dus ja. wel een muzikaal begin. Wel een muzikaal begin, ja. Ja, hij heeft ook nog lessen te goed volgens mij. Want op een gegeven moment gingen we alleen maar koffie drinken en ouwe hoeren. En toen, toen zei hij tegen mij, joh, ik heb wat stukken liggen. Zouden we daar eens samen naar kunnen kijken? Hij wist dat ik ook schreef. En hij was ook bezig met eigen werk. En zo is dat ontstaan eigenlijk. En dat is nog steeds zo. Dus dat is best wel bijzonder. Ook niet vanzelfsprekend dat het zomaar zo lang goed kan gaan. Nee, precies. Niet vanzelfsprekend. Nee. En misschien ook niet zonder slag of stoot. 15 jaar samen muziek maken. Heb je dan ook wel eens felle discussies? Of zijn jullie het eigenlijk altijd wel met elkaar eens? Nou, we zijn het behoorlijk met elkaar eens. Als ik jou even aankijk. Misschien dat jij dadelijk iets anders zegt. Dan begint het. Oh, sorry. Nee. Ja, en als er iets is, dan praten we er gewoon over. Dus we zijn niet van de borden kapot gooien en haren uit het hoofd We doen lange wandelingen. Een lange wandeling, en en dan hebben we het overal komt het meestal over. goed. En dan komt er een compromis waar we samen gewoon allebei gelukkig mee zijn. En dat is denk ik voor ons werkt dat. Dus dat is heel fijn. Ja. En jullie vieren het ook met een 6e album, als ik het goed heb. Hè? 7e album. Ja, 6e album is al geweest. 7e album, Firestone. En hoe gaan jullie dan door de jaren heen? Is die muziek ontwikkeld? Hoe kijken jullie erop terug op de afgelopen 15 jaar? Ja, hoe kijk je erop terug? Ja. Nou ja, je begint gewoon ergens aan. En, want je krijgt natuurlijk vaker de vraag van, ja, maar hoe is dat dan gegaan? Wat jij ook zegt, en dat heb ik mezelf ook wel afgevraagd. Wij zijn gewoon begonnen in 2006. En je bent helemaal niet bezig met over 25 jaar moeten we of dat, of dit hebben bereikt. Of verzin maar wat. Het gaat gewoon. Dus je maakt een eerste album en daar ga je natuurlijk alles voor doen om dat zo goed mogelijk te maken. Want het eerste album is natuurlijk best wel cruciaal. Hè, dat dat gewoon goed opgepikt wordt, dat mensen dat goed luisteren, dat de reclame er goed overheen gaat, zeg maar. En dan ga je gewoon door. En voor ons is dit een way of life. Dus het is, terugkijken is zo terugkijken. Dus ik kijk ook eigenlijk een soort van liever vooruit. Nou, laten we dat ook doen. Dan gaan we het over die plaat hebben, Firestone. Ja. Ik zag, het is een echte duo-plaat. Wat maakt dat jullie het echt een duo-plaat noemen? Want jullie zijn sowieso met z'n tweeën. Wat is dan het verschil bijvoorbeeld met het vorige album? Nou ja, we hebben de vorige 3 albums of 4, ik denk 3 hè. Die waren meer aangevuld met strijkers. Dus die waren wat orkestraler, zeg maar. Wel in het klein, dus niet bombastisch. En nu wilden eigenlijk alleen maar gitaar en zang doen. Ja. Maar er is er toch wel wat piano bij komen en ik speel ook wat bas en percussie. Maar in principe, zoals we het ook neerzetten, is het gewoon met z'n tweeën, what you see is what you get. Dus, en ja, dat wilden we gewoon heel graag. Los van corona, dat plan was er eigenlijk al. Dus, een plan was er al, maar de afgelopen maanden of zeg maar vorig jaar, die periode van corona, hebben jullie wel daarvoor kunnen gebruiken? Ja, dat was wat dat betreft een soort sabbatical, omdat je natuurlijk niet kon spelen. Voor ons kwam het heel goed uit, in die zin. Ja. Toen kon je niet spelen, nu wel weer. Zeg ik nu. Laten we hopen dat dat even zo blijft. Want er komt ook weer een tour aan. Ja, we zijn al bezig. Dus we hebben afgelopen weekend in Den Haag gespeeld. We hebben al 2 keer in Duitsland gespeeld, in Hamburg en Duisburg. Dit weekend in Rotterdam, in Lelystad. Dus het is, en je bent echt ondergedompeld dan in het spelen. Het liefste spelen we ook zoveel mogelijk optredens in 1 blok, zodat je heel erg in die vibe ook blijft. En het is gewoon heel fijn. En als je merkt gewoon hoe blij mensen weer zijn dat ze naar een theater kunnen of naar een podium kunnen komen om in ons geval dan onze muziek te kunnen horen. Ik word altijd zeer nederig en dankbaar als mensen gewoon een kaartje kopen om ons te horen spelen. Dat vind ik echt fantastisch en dat meen ik echt. En dat gebeurt dus gewoon weer na 7 albums, na 15 jaar. En dat vind ik echt waanzinnig, dat mensen dat gewoon elke keer weer doen. Ja. Dus dit weekend wordt ook gewoon weer heel leuk. Dus het is echt heel fijn. Het is voor een publiek super fijn dat er weer een concerten bezocht kunnen worden. Maar ik kan me voorstellen dat het voor jullie misschien ook wel invloed heeft op misschien wel de set van de avond. Als je zo'n album opneemt in coronatijd met z'n tweeën, dan voelt het toch heel anders dan wanneer je feedback krijgt van een publiek, hoe die set in elkaar zit. Spelen jullie daar nog mee van, we merken dat het publiek hier even behoefte heeft aan wat swoon,
jong of nu moet het juist een beetje rustiger? Ja, dat is wel een goede vraag. Want wij hebben natuurlijk zelf een beeld van wat we neer willen zetten. En hoe we dat zien. Hè. Daarom spelen we ook het liefst gewoon één Het set verhaal van eigenlijk. 1,5 uur. Ja, precies. Zonder pauze. Want dat ontbreekt dan. Maar soms is dat voor de omzet van de drank nou eenmaal heel fijn voor zo'n plek waar je speelt. Dus het liefst spelen wij gewoon in één boog. Van voor naar achter. Maar soms merk je ook dat heb je zelf het gevoel. En dat is niet altijd hetzelfde als wat andere mensen voelen. Dat moet je dan een soort van proberen te peilen. Maar dan gaan er inderdaad af en toe wel stukken iets eerder de set in of iets later de set in. Het gebeurt niet vaak, want we zijn inmiddels denk ik wel zo lang op weg dat we het behoorlijk goed We inschakken. hadden het best wel goed, toch? Ja, Vond ik zelf. tot nu toe. Ja. In ieder geval wat goede reacties dus. Nou, wat is dat natuurlijk heel veel mensen zeggen wat tegen je. Die roepen van alles, het moet zus of het moet zo, of ik vind dat mooi, ik vind dat mooi. En op een gegeven moment word je daar zo crazy van, omdat je dan erg afgeleid wordt van wat voor jou en ons belangrijk is. Dus wij doen eigenlijk best wel eigenwijs. We doen eigenlijk best wel waar wij zelf zin in hebben met onze muziek. En op de manier die wij het beste vinden. En ik denk dat dat gewoon het sterkste is. Dat je toch gewoon je eigen ding doet, je eigen hart volgt. Te gek. 15 jaar jubileum. We kijken niet terug, we kijken vooruit. Die tour, daar zitten jullie middenin en dan? Ja, en dan kijken we wel weer verder. Spannend. Ja, het blijft toch borrelen. Dus dat is ook, weet je, tijdens die afgelopen 15 jaar... ik hoorde net Kees en, over Zuiderstorm. Dat vind ik ook wel heel goed hoor. Daar zit meer een plan. Dus zie je bij jonge bands dat er nu ook gekeken wordt naar de zakelijke kant en zo. Dat was in onze oude tijd helemaal niet. Dat komt vanzelf, rol je daar ook in. Dat je dus ook, er zit ook heel veel regelwerk bij. Ja. Maar uiteindelijk de core is natuurlijk gewoon dat je toch nog steeds veel zin hebt om een nieuw nummer te schrijven. En dat je daar plezier in hebt. Dat is, anders heeft het allemaal geen zin eigenlijk. Nee. Plezier, daar gaat het om. En daar kunnen we heel lang over praten, maar dat kunnen we misschien beter laten zien. Dus we laten ook een live opname van jullie zien. Hartelijk dank voor jullie komst. Digna en Johan en alle goeds voor de komende 15 jaar. Laat ik het zo in ieder geval zeggen. En hopelijk gaan we nog veel jubilea van jullie vieren. Dank jullie wel. Genoeg gepraat dus. Laten we vooral ook luisteren naar Jody Moon en Firestone live in de AC Cultuurfabriek. Trek 1, 2, 4. Looking out for your own skin now. All of the lies that shine so far away for you. You wanted it all, 'cause that's what you liked, oh yeah. And now you are throwing dirt, but they did not deserve it. No. You are sorry now. All the awful lies you spread all around you. Didn't want to hear them say no, no, no. And wasted your time, 'cause no one will save you now. Yeah, you will reap what you sow. Pack your bags, 'cause it's time you should go.
Firestone, stone, Firestone. Te gek, Jody Moon en Firestone. Je kunt ze dus nog live gaan bekijken tijdens de tour. Doe dat zeker. En op het moment dat je toch je agenda al bij de hand hebt, je kunt je inschrijven voor Zuiderstorm. Zuiderstormlimburg.nl als je heel veel wil spelen in Limburg. 6 podia kun je dan bezoeken. 19 november kun je als bezoeker ook nog naar Cross Borderline. Dan spelen een Duitse, Belgische en Nederlandse act. En op 21 november is een gratis workshop Music and Business in Weert. Als je de Cross Borderline in Duitsland gemist hebt, dan kun je hem nog in België bezoeken op 25 november. En op 27 november is een muzikantendag in Amsterdam. Er gaat een bus van Limburg die kant in, je kunt gewoon instappen. 28 november is dan ook nog een workshopdag van Kunstbende in Venlo. En dan kijken we al naar volgend jaar, want hoe meer dingen we kunnen plannen, hoe beter. Volgend jaar is weer een uitreiking van de Limburgse Popprijs. Je kunt je favorieten nomineren op limburgsepopprijs.nl. Die uitreiking is op 10 maart. En op 19 tot en met 22 januari is ook nog eens Eurosonic Noorderslag. Grootste showcase festival van Nederland. Daar kun je heel veel Limburgse acts bezoeken. Op 27 maart is nog de voorronde van Kunstbende in Sittard. Dit was de eerste aflevering van het tweede seizoen. De komende weken zijn we iedere vrijdagavond te zien met nog meer uit de Limburgse muzieksector. Dankjewel dus voor het kijken en tot de volgende keer.